Leuk dat je kijkt naar mijn video. Ik praat met zacht. En trouwens, hoi, welkom bij Leon. Ik ging er niet. Volgens kijk die groene. En ik heb babyvogel. Eentje is weg. Ik keek gewoon even in en eentje was. Er is al maar één alleen in. Dus die anders wel met zijn moeder. Even door. En ik heb hem dus hier. Kom maar. Kom maar. Dit is hem dus. Als je er ook ziet. En abonneer op mijn kanaal. Dan zie je ook van dit soort video's. En ik ga nu die andere zoeken. Doei.